Je kent heel veel leuke dingen doen. En dan kan je de apen hangen, zadwaan en in een net klimmen. En dan kan je nog volle meer doen. Nog in het water, dan ga je er het water heen met het water. En dan ga je naar mijn kanobootjes en dan kan je hier heel veel beleven. Echt super. We kennen er heel veel dingen doen. De apenhang, de beenklem. Nou, de apenhang over het water, dat is echt een hele belevenis. Want het is zo spannend. Want iedereen die bloedt op diegene bletten. Want valt hij nou in het water, valt hij nou net in het water. Dus daar bletten we echt heel goed op. Wij kregen een braakloos stukje grond van de gemeente. Grenzen onder Twieselveert hier achter mij. En daar moesten we mee beginnen. Nou, wij hadden natuurlijk een heel soort werkvreugdje maar om je dan wat van te meisje. In eerste instantie hebben we iets van, dit is echt een uitdaging. Aan de andere kant, wij zijn z'n vijflaars, wij zijn de uitdaging omgegaan. En ik denk dat het resultaat geweldig is.